Wordt het een jaar of 2, langer dan beloofd, terwijl ik mij tot nu zo hard heb uitgesloofd. Zijn ze vergeten hoe het is met pensioen te gaan? Ik kijk om me heen, door een oude bril, sta ik echt alleen, terwijl ik dat niet wil. Hoe kon ik weten, ik heb toch mijn werk gedaan? Het is wel een beetje raar, 65 jaar, trillend op mijn benen. Wat me beloofd werd is verdwenen. Het is van mij. Na al die jaren ben ik vrij. Het is van mij. Twee jaar langer door, hoeft echt geen medelij. Maar na 40 jaar wil ik eindelijk eens vrij. Waar zijn mijn rechten die ik jaren heb opgebouwd? Dacht, het zit wel snor, maar nu sta ik paf. En wat doet Willem Drees? Hij draait zich in zijn graf. Als dit echt doorgaat, dan is dat een grote fout. Het is wel een beetje raar, 65 jaar, trillend op mijn benen. Wat me beloofd werd is verdwenen. Het is van mij. Na al die jaren ben ik vrij. Het is van mij. Het is